ergens hier ver vandaan, waar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt smurven waar hij kan. Ik haat smurven! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Zal hem wel opvrolijken. Alsjeblieft, prettige dorpsdag. Nou, die kan ook niet tegen een grapje. Piepen de kikkervisjes van spelen met baby speelgoed wordt Wilde vast wel weer vrolijk. Smurfero, leuk hè Wilde? Pak jij nu maar eens wat. Ik wist wel dat er iets voor hem bij zat. Smeer het glazuur maar op Smullie's dorpsdagtaart. Tuurlijk, zoiets geeft je vast wel een vrolijke bui. Bij mij werkt het altijd. Zie je, ik wist wat ik wilde op kan vrolijken. Noem je dat soms vrolijk? Bijtende bijtjes, Wilde denkt alleen maar aan eekhoorntjes. Smurfero, dat is de reden waarom hij zo somber is. We hadden zijn eekhoornvriendjes uit moeten nodigen voor de dorpsdag. Rustig maar hoor, Wilde. We nodigen de eekhoornfamilie uit voor het feest. Ja! Nee. De dorpsdag die moet smurfig zijn en niet eekhoornig. Grote Smurf vindt het nooit goed als er onbeschaafde eekhoorn. Natuurlijk, ik vind het een smurfig idee om Wilde's vrienden in het dorp uit te nodigen. En Wilde is het daarmee eens. Dus Brilly, jij en Natuur gaan het bos in om ze uit te nodigen. Maar Grote Smurf, ik... Bril Smurf. Oh, ik ga al. Maar let op mijn woorden, die eekhoorns zitten straks overal met hun neus in. Neus in. Wachten om te zien wat voor een prachtig kapsel je me gegeven hebt, Passionetto. Ja, Agatha. Ik ben werkelijk volledig door het lint gegaan. Dit kapsel voegt iets wezenlijks toe aan de mode van nu. Ah, ben je gek geworden? Iedereen kan mijn wortels zien. Jammer, Agatha, liefje. Het hele bos zal zo stikjaloers zijn. Heb je een gaatje in je hoofd, jij halve gare prutskapper? Pak aan! Oh, stop! Ik herkap je kapsel gratis. Mooi niet. Ik heb jou niet nodig om mijn haar te verprutsen. Dat kan ik zelf wel. Ha, de mode van nu, vast wel. Ik ben een ontluikende schoonheid, maar dit is belachelijk. Ah! Oh, dit kapsel heeft een bijl nodig. Hé, dat kietelt. En zelfs deze dikke staart heeft meer veerkracht dan mijn mooie krullen. Oh, maar dat is het. Breng me naar huis, Edgar. Ik heb een knipafspraak met het noodlot. Oh. Ja, hier heb ik het recept. Toverhaarshampoo, werkzaam ingrediënt, eekhoornstaarten. Oh,
geen probleem. Die pluizige haarballen willen dit nootje wel kraken. En als ze dat proberen, zal hun staart van mij zijn. Hebbes! Binnenkort is mijn kapsel net zo verrukkelijk als de rest van me. Ik weet het. We hebben de hele dag nog geen eekhoorn gezien. Daar is zo'n ragebol met kraagtanden. Wat? Agatha? We hebben voldoende langstaartige schatjes. Hoogste tijd, Edgar. Stop, waggelende walnoot. Laat die eekhoorns los, vieze, vrattige heks. Mooi niet, Smurf. Deze haarballen gaan geschiedenis schrijven in de historie van de haarmode. Edgar, pak hem! Misschien kan ik die smurfen gebruiken voor een blauwspoeling. Kijk nou wat je aanricht. Dat scheelde weinig. We hebben hulp nodig van grote Smurf. Wilde, jij wacht hier met bril Smurf, dan ga ik hem halen. Rustig maar, Wilde. Ik weet waar je aan denkt, maar die Agatha is te sterk om zonder grote Smurf. Wilde, kom terug, jij. Wat ben jij nou weer van plan? Kunnen jullie niet luisteren? We moesten van natuur hier blijven. Knibbel, stop. Wow. Jij onbeschaafde eekhoorn. Wees stil, haarballen. Ik zei wees stil. Ik heb rust nodig terwijl ik de basis voor mijn shampootje maak. Ja, mijn haarshampootje is bijna compleet. Alleen nog dat laatste ingrediënt. Een enorme stapel zachte glanzende eekhoornstaarten. Zo te horen is me er eentje ontsnapt. Kom eens hier, eekie-peekie. Kom maar bij Agatha, lief haar schattenbolletje. Jij bent geen eekhoorn, maar een smurf. En als ik met jou klaar ben, dan ben jij een blauwe vlek. Oh, dat zet ik je betaald, klein blauw slechtventje. Ik weet dat je hier ergens zit. Ja, volgens mij ben ik warm. Dat doet de deur dicht. Ik ga een blauw staartje aan mijn recept toevoegen. Hebbets! Nee, ik hoor hem geen stap verder. Dit is het kasteel van Agatha. Wow, knibbel niet naar binnen. Misschien staat die valse heks wat te wachten. Niet doen, knibbel. Oh, is dat boffen? Nog een eekhoornstaart om meer veerkracht te geven aan mijn kapsel. En een smurfenstaart voor een blauw tintje. Oh, domme eekhoorn. Dit is allemaal jouw schuld. Jullie mogen als allereerste in mijn sensationele shampoo-browser. Help! Agatha, wacht! Kijk, als dat grote smurf niet is, jij komt zeker je vriendjes redden, hè? Ik wil iets ruilen. Een heel smurfig schoonheidsgeheim tegen de vrijheid van je gevangenen. Mooi niet! Heel jammer. Dit is Oil of Smurf. Eén behandeling en geen prins uit de wijde omtrek kan nog weerstand bieden aan je... zelencharmes. Ah, dat klinkt goed, grote smurf. Zelfs dubbel goed. Nu krijg ik prachtig haar en een prachtig gezicht. Oh, ik geloof dat ik al iets voel. Die oil of smurf verhoogt inderdaad mijn eigen natuurlijke schoonheid. Oh, wat gebeurt er met me?
Nee, Edgar, ik ben een tovenares en geen eekhoornhapje. Scheer je weg. Vlieg op, gulzige gier. Dit is allemaal jouw schuld, grote smurf. Snel, mijn kleine smurfjes. Agatha zal niet zo lang meer een eekhoorn blijven. Ik wil het woord eekhoorn even niet meer horen. Oh, raak me niet aan, Edgar. Ik ben je baas, niet je borrelhapje. Oh. Kijk nou toch eens wat je gedaan hebt. Je hebt mijn leven gered. Zeg dat wel! La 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 la. Leuk hoor, om dorpsdag met onze eekhoornvrienden te vieren. Ja, dan kan ik nog meer taarten bakken. En weer grappen maken. Jij boft toch maar, Wilde, dat je zowel eekhoorns als smurf als familie hebt. Smurferoo, jij zei toch dat eekhoorns onbeschaafd waren? Dat was voordat eekhoorn zo vriendelijk was om mijn leven te redden. Ik wou dat hij maar eens een keer ophield met dat gelik. Oh, en dat geldt ook voor jou, Wilde.